Hoi en super leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Ik heb vandaag voor jullie echt een mega Shein shoplog. Ik heb net deze doos binnengekregen. Ja, ik heb weer een hele grote Shein shoplog voor jullie, want die is vorige keer echt super goed ontvangen. Ik vind Shein een hele leuke website en ja, ik bestel daar echt al best wel lang. Dus ik heb weer een hele grote bestelling geplaatst en die zit in deze doos. Dus ik pak mijn Stanley mes erbij en dan gaan we hem openmaken. Oh, en voordat we gaan beginnen, doe nog even een duimpje omhoog. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En ik zou het leuk vinden als je me gaat volgen op Instagram. Mijn gebruikersnaam is Esme Geel. Oh, en aan het einde van deze video ga ik nog een aantal meest gestelde vragen beantwoorden. Want in mijn vorige video kreeg ik zoveel vragen over invoerrechten, over de maten, of het wel betrouwbaar is. Eigenlijk over van alles. Dus ik zal aan het einde van deze video die vragen beantwoorden. Maar ik ga eerst de items laten zien. Kijk, dit is de inhoud van de doos. Hij zit echt helemaal vol. Ik ga het gelijk openmaken. Ik heb dit keer ook outfitjes gemaakt. Dus niet allemaal losse items besteld. Ik dacht dat het ook wel leuk was voor de video. Ik zal alles er eerst even uithalen. En dan ga ik het op outfit leggen. En dan ga ik het aan jullie laten zien. Wow, het is echt heel veel. Dat is heel bizar. Ook een paar schoenen. Twee zelfs. Ik heb in totaal 14 items besteld en daarmee heb ik 3 outfitjes gemaakt. En dan heb ik nog 4 losse items waar ik niet helemaal een hele outfit van kan maken. Maar ik ga beginnen met het allereerste outfitje en dat is deze. En deze heb ik in het thema zwart-wit gedaan. Dus ik ga even beginnen met het topje. Ik heb alles in een maat S, dus gewoon mijn eigen maat besteld of in een one size. Maar dit is het allereerste topje. Ik vind deze echt heel erg leuk. Dit is een beetje zo'n gebreid topje. Zo kun je het wat beter zien. Het is een best wel dikke en goede kwaliteit stof. Hij heeft een soort van V-hals. Hij is wel cropped. Oh, en voordat ik verder ga, ik heb ook nog een kortingscode voor jullie. Met deze code krijg je 15% korting. Dit is wel alleen geldig bij orders boven de 39 euro. Maar als je dit invult bij het afrekenen, dan wordt de korting berekend. Dus ja, super chill. Ga ik snel verder met het tweede item van de outfit. En dat is een broekje. Oh, deze is ook echt heel leuk. Dit is hem. Het is een beetje zo'n geribd stofje. Hij schijnt wel een beetje door. Ik weet niet of jullie dat kunnen zien. Ik hoop niet dat je dat heel erg ziet als je hem aan hebt. Ik heb deze ook in een maat S. Maar hij heeft van die leuke ruffeltjes. En dan loopt hij gewoon uit. En het lijkt een beetje op een rokje als je het aan hebt, denk ik. Maar het is dus een broekje. En bij het zwart-witte thema heb ik een super leuk tasje besteld. Dit is een beetje zo'n baguette tas. Volgens mij noem je dat zo. Dit is hem. Ik vind de print die erop zit wel een beetje tegenvallen, moet ik heel eerlijk zijn. Kijk, de kleur hier is heel anders bijvoorbeeld dan het hele zwart hier. Het is wel echt een mooie tas. Hij stinkt wel echt enorm. Even die proppen eruit halen. Ik vind het wel echt een mooi formaatje. Hè? Kijk, en die kun je dus dan zo dragen. En er zit trouwens ook nog gewoon een rits in. En hij heeft zilveren details. Dat vind ik ook mooier dan goud. Omdat ik eigenlijk alleen maar zilver draag. En daarbij heb ik ook nog schoenen besteld. En ik bestel best wel regelmatig schoenen op Shein. Oké, sorry voor het licht. Maar de zon komt de ene keer wel door en de andere keer niet. Maar ik heb dus schoenen besteld. Ik heb best wel vaak bij Shein schoenen besteld. En het is best wel lastig qua maat. Ik bestel vaak een maat groter. De ene keer zit het wel goed, de andere keer niet. Maar nu heb ik deze schoenen besteld en ik vind deze echt heel erg leuk. Waarschijnlijk zagen jullie het al, maar het zijn dus neppe Alexander McQueen's. Ja, ik ga geen 500 euro betalen voor schoenen. Ik vind deze eigenlijk ook wel heel erg leuk. Ze voelen best wel licht, dus dat zal vast wel chill lopen. Dit is hoe ze eruit zien van dichtbij. Hij heeft een beetje een slangenprintje op de achterkant, vind ik ook wel vet. Ja, het is best wel een mooie schoen. En natuurlijk zwart-wit, dat past goed bij de eerste outfit. Dus dit was het laatste item van de eerste outfit. En ik ga nu de outfit aanpassen. Dit is de allereerste outfit die ik nu aan heb en ik vind hem eigenlijk wel echt heel erg geslaagd. Ik vind het echt heel erg leuk bij elkaar staan. Ik zal even beginnen met het topje. Dit is het topje. Deze is echt heel erg schattig. Hij is gewoon heel erg mooi gebreid. Het is een heel lekker zacht stofje, ook best wel dik. Dit is het broekje. Hij is nu een beetje statisch, maar ik vind hem wel echt heel erg leuk. Ik vind die roesjes aan de bovenkant ook super schattig. Hij is lekker flowy. Ja, het staat gewoon echt heel erg leuk. Deze zit ook wel lekker en hij schijnt niet door, volgens mij. Nee, ik zie niks. Dit is het tasje. Ik vind deze ook echt heel erg schattig. Dit outfitje is echt heel erg leuk. En het tasje maakt het gewoon echt af. Ik stoor me wel echt aan die vlekken. Misschien dat ik daar iets aan kan doen met een marker of zo. En dit zijn de schoenen. Ik heb deze in een maat 40 en ze passen echt
perfect. Deze zitten echt als gegoten. Ik vind ze ook heel erg leuk. Ze zijn wel nep, maar op zich, mij maakt dat niet heel erg veel uit. Heel erg leuk. Ze staan leuk bij dit outfitje ook. Trouwens, voordat ik commentaar krijg hoe ik Shein of Shine uitspreek. Whatever, ik zeg gewoon Shein. Ik vind dat logischer klinken dan Shine. Maar ik kreeg vorige keer een aantal comments en toen dacht ik echt, boeien. Maar ik noem het dus Shein. Dan ga ik verder met het tweede outfit. En ik heb allereerst dit topje. En ik zag deze best wel veel voorbij komen, ook op TikTok en zo. En ik vond deze echt heel erg leuk. Ik moet zeggen, de kwaliteit voelt wel een beetje goedkoop. Maar ja, het is natuurlijk ook echt heel erg goedkoop. Maar dit is het topje. Echt heel erg leuk. Het is echt een ja, heel luchtig stofje. Hij rekt ook lekker mee. En voor daarbij heb ik nog een wit shortje besteld. Ik was nog echt op zoek naar een leuk wit shortje voor in de zomer. Nou, deze ruikt niet, dus dat is wel chill. Hij heeft van die rafeltjes aan de onderkant. Gewoon een heel simpel shortje. Ja, meer kan ik er eigenlijk niet over zeggen. Het ziet er wel echt heel erg leuk uit. En ik vind wit met lichtblauw echt een hele leuke combinatie. Dus dat is deze. En voor daarbij heb ik nog een spijkerjasje besteld. Ook in een witte kleur. Even kijken of hij past bij... Ja, op zich. Het is wel een beetje dezelfde kleur. Misschien is het jasje net iets geliger, maar dat maakt op zich niet heel erg veel uit. Ik moet wel zeggen, het voelt niet als een hele stevige denim. Het is best wel licht en best wel dun, maar op zich, ja, het is wel gewoon een leuk jasje. En ik denk ook wel dat die leuk staat bij de outfit. En bij deze outfit heb ik ook nog een paar schoenen. En ja, hier moet je echt van houden. Ik vind het wel heel erg vet. Ik heb deze ook in maat 40 besteld. Maar dit zijn sandalen. Hij heeft zo'n brede, dikke band. Je kunt hem dan zo aan de achterkant... Met een gespje. Even kijken hoe ik dat moet gaan doen. Maar in ieder geval dan moet je met een gespje bevestigen. Hoe zeg je dat? Ik heb geen idee. Dus dat zijn deze. En dit was dus het laatste item van de tweede outfit. En deze ga ik nu voor jullie aanpassen. Ik heb nu de tweede outfit aan. En ik vind deze ook echt helemaal top. Ik vind het echt heel erg leuk. Ik zal wel even beginnen met het topje. Ik zal die natuurlijk wel dragen zonder die BH. Dus ik zal een strapless BH aandoen. En ik vind het niet eens heel storend dat het een heel dun stofje is. Ik vind het eigenlijk wel heel erg lekker zitten. Het staat ook gewoon echt heel erg mooi. Het broekje is wel echt heel erg kort. Dit is de achterkant. Hij heeft een beetje van die inhammen hier. Ik vind het eigenlijk wel heel erg vet. Maar ik vind hem wel echt een beetje te kort. Het jasje vind ik ook wel leuk. Alleen, ja, ik weet niet. Ik vind die stof net iets minder. Het is echt heel erg dun. Het is gewoon net meer een soort van vestje of zo. En dit zijn de slippers. Ik weet alleen niet echt goed hoe die gesp werkt. Hij zit nu echt heel erg raar. Maar ik vind het echt super toffe sandalen. Je moet hier echt van houden. Ik vind het wel heel erg vet. Zit ook wel echt prima. Ik heb maat 40 en ze passen gewoon perfect. Dan de derde outfit. En daarvoor heb ik nog een wit topje besteld. Oh, dit is trouwens een body. Dat is deze. Hij pakt hem niet heel erg goed met het licht. De kwaliteit van dit topje voelt ook, nou ja, op zich wel redelijk. Het is wel een dun stofje, maar voor die prijs is het zeker wel oké. Het is een beetje een ribstofje en hij heeft hier van die knoopjes. En hij loopt dus zo uit als een body. Hij heeft niet zo'n stringbody, dat vind ik wel jammer. Want anders krijg je echt zo'n tweede bil, zeg maar. En je bevestigt het gewoon met van die drukknoopjes. En voor daarbij heb ik dus een blazer besteld. Nee. Oké. Deze valt wel een beetje tegen. Ik heb deze blazer besteld in een S. Oké, hij heeft heel veel schoudervulling. Dat ga ik er sowieso uithalen. En hij valt wel echt oversized. Op de advertentie dacht ik echt dat die stipjes wit waren. Maar als je goed van dichtbij kijkt, zijn het een beetje blauw-grijzige stipjes of zo. Maar op zich, de kwaliteit hiervan voelt wel gewoon goed aan. Best wel stevig. Ik geloof dat dit ook wel een wat duurder item was. Maar ik vind die stippen echt lelijk. Ik heb namelijk een broek van H&M met witte stippen. Dus ik dacht, nou, dan kan ik die hierop dragen. Maar deze stippen zijn gewoon echt blauw-grijs. Nou, op zich, van een afstandje zal het vast niet erg zijn. Wel heel erg leuk. En hij heeft dus een knoop. Één knoop. En hij heeft zakken. Oké. En wat ik dus dacht bij deze outfit... Dat witte shortje. Dus die ga ik hierbij aanpassen. Ik heb nu de derde outfit aan. De blazer en het topje. Ik heb hem even gecombineerd met het witte broekje. Ik zal wel even beginnen met de top. Ik weet niet of je het kan zien, maar die knopen die staan echt op springen. Kijk, hier kijk ik er ook van de zijkant zo in. En ik heb echt kleine borsten. Dus hij zit wel echt ontzettend strak. Maar ik vind het wel echt een mooie body. Het is wel echt een dun stofje. Verder is het wel gewoon een hele mooie body. Hij schijnt wel een beetje door, zoals je kunt zien. En dit vind ik wel jammer. Dan de blazer. Ik vind deze wel gewoon leuk staan. Hij is niet heel erg getailleerd of zo.
Misschien dat je dit nog zo kan dragen met een riem. Ja, ik weet niet. Ik vind die stippen van een afstandje echt niet heel lelijk of zo. Maar als je het van dichtbij bekijkt, is het gewoon echt... Ja, gewoon zijn het gewoon net geen mooie stippen of zo. Goed verhaal. Maar ja, hij staat wel erg leuk. Het is een mooi model blazer. Hij valt wel wat oversized, maar ja, dat is dus deze. En zoals ik dus al zei, heb ik ook nog 4 losse items die ik aan jullie wil laten zien. Dus die horen niet echt per se in een outfit. Maar dat is dus dit topje. Ik vind deze echt heel leuk. Dit is een gebreid topje. Het is een beetje een beige kleur. Het is echt een hele dikke stof. Deze heb ik ook in een maatje S. Dit is de beige top. Ik vind deze ook heel erg leuk op het witte broekje. Het is gewoon een heel erg leuk model. Kijk, zo staat hij aan de achterkant. Ja, heel cute. Meer kan ik er niet over zeggen. Hij ziet er gewoon echt heel erg leuk uit. Dan heb ik nog een bikini besteld bij Shein. Ik vind de bikinis bij Shein gewoon echt top. Ik bedoel, zo'n bikini kost 10 euro. En voor 1 seizoen, ja, dan vind ik het gewoon prima. Je merkt wel gewoon dat het iets minder kwaliteit is en dat het iets sneller verkleurt. Maar op zich, voor 1 seizoen en voor 10 euro vind ik dat geen probleem. Maar dit is de bikini top die ik heb uitgekozen. Het is een beetje een groenige kleur met een beetje van die dalmatier stippen. Volgens mij noem je dat zo. Maar ik vind het model van deze bikini gewoon echt heel erg leuk. En je kunt die bandjes gewoon zelf strikken. Ik hoop dat die in de omvang wel strak zit. Want daar ziet hij best wel groot uit voor een S. En dit is het broekje wat erbij zit. Dit is niet zo'n cheeky broekje. Dat zijn de meeste broekjes van Shein wel. Deze ziet er dan weer wel wat kleiner uit. Ik heb eigenlijk altijd mijn bikinis van Shein in de maat S. En dat past vrijwel altijd. Dus dat is deze. Super leuk. Echt een heel erg mooi printje. Dit is de bikini als ik hem aan heb. Het broekje zit echt iets te strak. Normaal heb ik dat echt nooit bij Shein bikinis. Dan past de S gewoon prima. Maar hij zit echt nu iets te strak. Dus misschien dat ik deze na ga bestellen in de maat M. Het topje zit wel gewoon goed. Je kunt die bandjes dus gewoon hier strikken. Ik vind het echt een heel erg leuk printje. En ik vind dit model bikini ook heel erg leuk staan. Dan heb ik nog dit topje. Oh, deze is ook echt heel cute. Nou, dat licht pakt het echt voor geen meter op. Maar dit is hoe hij eruit ziet. Oh, dit is echt heel leuk. Oh, hè? Er staat hierin dat het van Romwe is. Wat raar. Voorheen heb ik ook wel eens samengewerkt met Romwe. Maar volgens mij zijn dat eigenlijk twee precies dezelfde webshops. Er staat hier ook in het label gewoon Romwe. Maar in ieder geval, dit is dus het topje. Deze is echt geweldig. Hij heeft aan de achterkant zo'n elastieke band, zeg maar. Je kunt hem aantrekken. Oh, dat is ook heel leuk. En hij heeft een beetje van die pofmouwtjes. Jullie gaan het in de aanbeelden beter zien. Want wat ik nu allemaal aan het vertellen ben, volgens mij worden jullie er niet echt wijs van. Dit is de top als ik hem aan heb. Ik ben echt verliefd op deze top. Ik vind hem echt super schattig. Je kunt dit dus gewoon aantrekken. Zo nog omhoog. Ja, echt heel leuk. Ik vind gewoon alles van deze top leuk. Die achterkant ook. Die mouwtjes, die pofdingetjes. Helemaal geweldig. Echt heel erg leuk. En dan als laatste item heb ik nog dit topje. Even kijken hoor. Oké. Nou, deze moet je dus zelf strikken. Dat ga ik even doen, anders zie je er niks van. Oké, even snel voor het idee. Als ik hem straks aan heb, dan zie je het waarschijnlijk veel beter. Maar dit is het topje. Deze voelt wel echt heel erg goedkoop aan. Het is ook een heel luchtig stofje. En hij is heel erg kreukelig. Dus dit moet je echt op een hele goede manier strijken. En ik denk dat dat echt bijna onmogelijk is. Maar hij heeft dus hier aan de onderkant zo'n elastieke band. Dat vind ik zelf altijd heel erg leuk. En dan heeft hij van die pofmouwtjes. En dus aan de voorkant dat geknoopte. Dit is de paarse en laatste top. Ik vind deze eigenlijk als ik hem aan heb echt super leuk. Je voelt wel dat het gewoon net iets minder kwaliteit is. Maar op zich, ja. Dit is de achterkant. Ja, ik heb nu een BH aan met bandjes. Maar volgens mij kan je hem ook gewoon zo dragen. Nou, dan valt het wel een beetje af. Maar ik zou het eerder zo dragen, denk ik. Ik vind het wel echt heel erg schattig. Nou, en dan waren dat alle items. Ik ben er echt mega blij mee. Ik vind Shein gewoon echt een hele chille website. Het is gewoon echt super goedkoop. En de kwaliteit die je ervoor krijgt kan de ene keer echt heel erg goed zijn. De andere keer kan het weer wat tegenvallen. Het is gewoon heel erg verschillend bij Shein. Dus ja, ik ben heel erg blij met alle items die ik heb geshopt dit keer bij Shein. Als je ook iets gaat shoppen, let me know in de comments. En vergeet natuurlijk niet mijn kortingscode te gebruiken. En dan ga ik nu een aantal meest gestelde vragen van jullie beantwoorden. Hoe vallen de maten? Nou, ik bestel eigenlijk steeds vaker in mijn eigen maat. Voorheen bestelde ik wel eens nog een maatje groter. Maar eigenlijk hoeft dat nu echt niet meer. Ik vind het eigenlijk wel op maat vallen. En als je twijfelt, zou ik gewoon de reviews lezen. En gewoon even kijken naar de foto's die erbij staan. Want vaak bij producten staan er echt super veel reviews. En dan kun je dus ook zien of het op maat valt, kleiner of wat groter.
ik heb daar zelf wel heel erg veel aan. Maar ik bestel bijna eigenlijk altijd in mijn eigen maat. Dan de vraag, moet je invoerkosten betalen? Nou, ik heb hier echt al heel erg vaak besteld. En ik heb eigenlijk nog geen één keer invoerkosten hoeven te betalen. Volgens mij heb ik er ook nog nooit iemand over gehoord die dat wel heeft moeten betalen. En ik geloof ook dat ze een distributiecentrum in Nederland hebben. Deze komt toevallig niet uit dat distributiecentrum. Want sommige orders van Shein, die worden zeg maar apart verstuurd. Dus dan stel je bestelt 8 dingen. Dan worden er 3 bij het ene distributiecentrum verzonden. En dan die andere bij die andere. Heel logisch dit, maar ik kan het woord distributiecentrum echt niet vaak uitspreken. Dan de vraag, kun je retourneren bij Shein? Ja, dat kan, maar volgens mij moet je daar best wel veel geld voor betalen. Dus stel je hebt een topje van 9 euro en je verzendkosten zijn 13 euro of zo, dan zou ik het topje gewoon bewaren. Of misschien doorverkopen op United Wardrobe. Ik heb er zelf niet heel erg veel ervaring mee. En dan de vraag waarmee ik ga afsluiten. Waar moet je de kortingscode invullen? Nou, als je in je winkelmandje zit, dan druk je op afrekenen. En dan kom je zeg maar op de bestel- en betaalpagina. En daar kun je vervolgens de kortingscode invullen. Als je op gedaan klikt, dan verwerkt die automatisch de korting als de order boven de 39 euro is. Dat zijn eigenlijk wel de meest gestelde vragen die ik onder mijn vorige video heb gekregen. Ik hoop dat jullie iets aan deze video hebben gehad. En dat jullie wat inspiratie op hebben kunnen doen uit mijn video. Deze video is trouwens niet gesponsord. Ik heb de kleding wel gekregen. En ja, heel erg bedankt voor het kijken naar deze video. Vond je het leuk? Doe nog even een duimpje omhoog. Vergeet je niet te abonneren hier beneden op mijn kanaal als je dat niet hebt gedaan. En ik zou het leuk vinden als je me gaat volgen op Instagram. Mijn gebruikersnaam is Esme Geel. En dan zie ik jullie bij de volgende video. Doei!